Scoutinggroep De Brimsen uit Buitenpost trekt er tijdens de Natuurwerkdag op uit om het bos bij Vogelzangstaten in Veeklooster van ongewenste planten en bomen te ontdoen. We hebben hier op Vogelzangstaten in het bos hebben wij last van planten die we eigenlijk niet willen hebben. Dat zijn zaailingen, dat zijn planten die uit zaad ontstaan zijn en die eigenlijk heel veel plek innemen voor de andere bomen. Die willen we eruit hebben. Dit is opschot. Nou, die willen we eraf hebben, die knippen we eraf of die trekken we eruit. Zodat die andere bomen in ieder geval alle ruimte krijgen om door te groeien. Je leert er wat van en je kunt de natuur een handje helpen. Oh, je hebt iets te doen in plaats van de hele dag voor de computer te zitten thuis. Ja, ik vind het echt heel leuk om te doen, want je doet iets goed voor de natuur. Zoveel krachten kunnen we heel veel werk verzetten. Het is wel zwaar om te doen. Ja, het zijn allemaal varens vooral. Want we moesten het hier het zo kaal mogelijk maken. In de lente komen er allemaal sneeuwklokjes en dat ziet er heel mooi uit. En als al deze planten er staan, zie je ze niet. De varens aan het knippen, omdat er moeten hier allemaal jonge plantjes komen en de varens die horen nu niet. Ook in het hertenkamp van Vogelzang wordt hard gewerkt om overbodig materiaal te verwijderen. Een van de herten ziet kans te ontsnappen.